vlag in doet. Ja. Ja? Dus je doet de Ilda-vlag. Is er het weer? Ja. Oh, wat doet hij? Ah. Nee. Ben je net vasthouden? Oh, dat dan. Nee. Nee, nou, maar het wordt net in de veer belooien, hè? Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hoi. Hallo, zwaaien ze. Hoi. Stel even, zo'n vlag in doet. Ja. Ja? Dus je doet de Ilda-vlag. Wat ik even vertellen? Ze praten, we zeggen hoi, ik ben Ilda. Waar bist u? Waar bist u? Ilda? Zes. En wie is toen mooi met een puzzel op het watje, hè? Maar ze. Watje, hè? Hier, dat dan, wat zit hierin? Puzzel? Let met mijn zusje, daar. Wat is dat? Wel een hele moeilijke puzzel, vindt mem, hè? Wow. Wat zit erop? Wow. Ik denk dat het de nek is van een giraf, hè? Wow. Zo, en dat is een zebra. Zebra. Eens even zien. Ik ben twee kanten, hé. Maakt het er net makkelijker op. Even zien. Oh, geel en blauw hebben we. Geel en blauw. Mijn panda. Panda. Hihi. Ja, die hebben we. Ik was toch net hield hij het al even. Ja, die met die jongen. Tada! Dekje. Wauw. Dakje. Het dakje. Houd me zo eens letten. Oh. Maar het neemt nou maatje of net? Nee. Nee. En die met net als je dit ze met erom. Zo, pandas zien hollen. Gossie, Ilda. Osje, dat is wel heel iets, maar. Eén keer die. Is het verre, of hoe heet dat? Een Broodjes. vergrutglas bij, dat ben je wel handig. Het is net zo grut. Welke hast je er? Ja, die met Jippie. Sa. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Lekker warm. Ja, pak het. Hoe is het helemaal? Kijk eens het helemaal. De raakje. Als ze mij weer op puzzelen hebben, dat is toch mooi aan het kletsen. Dat is echt mooi. Kom snel naar helpen. Tja, misschien, men had al een heel stuk, hè? Ja. Men kun je wel wat. Tja, misschien, men had al heel lang, hè? Tja. Begint er wat te worden, hè? Ja. Even helpen. Maar het is net al even voor Helly, hè? Graag, AUB. Even zien. Die denk ik. Nee, of wel. Dit ik ook net. Nee, denk ik net. Die, hier. Oh, die heeft nog niet tussen. Hele grote puzzel. Oh, net dit ook wel Helly. Shit, pak doe dit zien. Net dit ook wel Helly. Nee. Zo, hing je die hier maar om. Stel hem hing je. Ja, doe dat maar even. Gaat ze flats. Nee, Apie. Nee, dat man. Jongen, maak er nog in op de set al net, hé, Apie. Tje, die met tag. Tje, oh, draak. Hildemara. Nee! Ik denk dat deze puzzel maar eens mijn zaken meidje, man. Net met Hilda. Ja, ik zie het. Haast hem? Verdikke, ik zou mooi op paard. Ja.
Zo. Gaan we de bovenkant op kleren, heel? Ja? Ja. Hier. Nou, ik ben alleen nog die hollen van die... Net stikken maatje. Nee! Nee, net wat. Oh, Ilda, wat mag ik nou met die? Wat mag ik nou met die? Hè? Ga ik hier in te mis, zeg ik. Dit is echt mooi. Kom je in te kwart. Maar nog niet meer tussen ergens. Kaka. Waar klopt hij net dan? Of ga ik hier niet in te volle dan? Nee toch? Oh, hier mag nog niet meer tussen, denk ik. Ja, shit, dus met die. Ja, zo. Ja. Voorzichtig, voorzichtig. Met stikken, meidje. Shit, pak die maar. Die daar. Nee, Ilda maar. Nee. Nee, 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 nee. Oh, Ilda. Ja, oké. Ik staak officieel. Hoor ik in mijn zaken. Hoor ik in mijn zaken. Linksdraakje. Zullen ze hierin dan? Zo, dus hier maar in. Nou, bedankt hè. Voor de hulp. In ieder geval, puzzelen wordt je niks. Nou, ik ga het kraampje even in deel zetten. Ik ga het kraampje even in deel zetten, want ik wil je nog even... is dit nou grocery store? Maar voor de clip wil ik er toch graag even iets van... ik denk groente en fruit. Of zoiets. Of groentewinkel. Of maak even zin. Dus ik moet even aanmeten hoe groot het is. En dan wil ik dat even printen, denk ik. Ik moet even zien dat het slaagt. Of in 2 etappes. Maar dat er even iets in het vrieskop komt te staan natuurlijk. Dus die aan, hè? Dat mij wel. 1. Ja, 2. Nou, is dat goed? Abi? Ja? Ja, is dat goed? Dus dat wil ik je het even aan. En ik ga juist een vergadering horen met een paar oud klasgenoten van de basisscholen. Want we gaan een reunie organiseren. En nou, ik ga thuis zijn dat ik even de notulen nu type. Dus ik zal even de notulen nu typen van juster. We hebben taken verdeeld. Maar alles even op papier. Dat het een beetje duidelijk is wat we nou besprutsen hebben. En wat we ongeveer dwang gaan. We gaan 2 datums spreekt, dus ik hoop dat de meeste kennen, want dat is wat het leukste. Dat nou ja, zo volledig mogelijke ploeg komt. We hebben besloten om het in de theatertuin te houden. Mijn mooi waar boeten. Oh, handje. Kom je op, steen. Mijn mooi waar boeten en dat het wat minder mooi waar is in het theatergebouw Het Skoft. Barbecue'tje erbij. Muziek erbij, foto's van UTT en misschien wat filmpjes. En ja, we zitten nog te denken van misschien wat interviews waar mijn oude meesters en juffen. Dus Sasse wat? Zullen we tussen haar? Mijn dus van die pakken? Ik doe die wel even haar. Waarom met mij die aanzien op? En ik ga Joen een pubquiz van het werk bij de omroep. En nou ja, ik ga mij, zeg maar, ik ga mij het spul even klaarzetten en een beetje omklaaien. Dus ik wil er nog even wat dingetjes van Salder halen. Een beetje in die kroegsfeer. Nou, we hebben nog van alles van het theaterstuk 2. Dus even wat accessoires op ziekje. En dan kent die Joen mij. Dus dat hebben we Joen nog op de planning. Nou, voor de rest eigenlijk zien wat het daar brengt. Maar ik denk dat het dan wel aardig vol is. Ik wil hem echt nog iets heel leuks zitten. Juster kwam Ina van namens de Keertsvereniging kwam ze hier. En die had een heel leuk presentje. En dat presentje is eigenlijk voor als iemand uit de vereniging een bandje kreeg. En vanwege corona dat al je wat vreemd rond natuurlijk. Nou ja, je had geen keertje, je zult qua net. Maar nu is dus een hele ronde die er weer echt een babyboom was, zei ze tijdens de corona. Nou, dat is ook echt wel zo. Dus ze moest meerdere bedel. Maar hadden ze dus voor iedereen die een bandje kregen had aan de 2 uur een leuk presentje. Nou, het ziet er ten eerste al heel leuk uit in zo'n sekje. Het ziet er zo aan, zo natuurlijk. Zo. En als dat dan even is, dan zit er iets heel leuks in. Check dit. Een keersbaltje, maar erop Ilda Mare 10 november 2020. Nou, ik vind het toch wel heel een leuk presentje. Dus zakenwoerder vond wel echt mijn keert. Nou, ik zei, hier is toch echt wel van de sier.
Dus ja, misschien wel leuk om van zaken met kwarten even een echt keertsbaltje te helpen. We hebben van die gele baltjes, van die plastic baltjes, maar net echt sites. Maar je vond het dus blijkbaar wel heel leuk. Dus misschien wel een keer grappig om even nou ja, een keertswedstrijdje te doen hier in de tuin of in de theatertuin. Dat is wel leuk. Ik zal even de notulen nu typen. En daarna even Ildo naar Boeten. Even lekker van een mooie wagen genieten. Lukt het Ildo? Loopt net vol of van hem wil je ook. Ga stel je bedijn. Haal ze met qua? Wat doe je nou? Plak er maar weer op. Doe er maar weer op. Nee? Nou, echt weer. Maar die erbij doet zie ik en niks eigenlijk. Maar ja. We doen correct of gaat het zo mooi of wat? Even zien. Dan zal ik even typen. Typen. Nou, de notulen haar kleren even verstuurd. Ik zal Ilde haar band even oproemen. Waarom is het nou vernield? Dat is toch Dien? Kijk je helemaal de eetjes eraan. Maar mijn man, ik nog het knutselen. Ik vond het zo leuk. Oh. Ja, help me eens even. Ja, maar nog mee. Ja, dank je. Die veerkens. De veerkens. Ja, die. En die nog. Ik heb er net sticker meid. Ja. Oh, ja. Zullen we naar Beppa? Ja. Ik vind me wel heel flink als het helpt me oprommen. Doen we even een vestje op? Waar is die vestje? Zo. Was het de kaartboet, ja? Echt weer, dat is echt zo'n draak, hè? Mijn best. Joehoe. Kom, gaan we naar boeten. Nee. Nou, dan doe ik met mijn linnig. Doei. Doei, dan doe ik alleen nog. Zoet helpen. Beste. Oh, was voor mij. Dus, ja, dus mij. Maar kom je een vest aan. Waar is die stut? Wat stut uit hier? Jongen, kijk dit nou. Is die eruit squat, hé? Is die coole stut eruit squat? Vond je het mooi? Nee? Nou, dat is hier toch zo mooi. Die grutte, mooie, dikke stutten van die. Is dat klaar? Ja, gaan we naar Beppe? Beppe! We hebben de skipjes hier. Waar is je? Waar is dat? Poes? Kom, zullen we met de skipjes? Tja. Waarop, skipjes. Skipjes. Hey, shit, er komt al hier nog. Hoi. Wat een schatje net. Hey. Hier is skipje. Hoi. Een bij bij de neus van het lampje. Zeg eens hoi, skipje. Hoi. Was hem aaien? Is er een beer? Ja. Oh, wat doet hij? Zeg maar dood, skipje. Doei, doei. Tot een keer. Ze hebben de eindjes er naar binnen. Ja. Zeg maar, ze hebben daar ben ze. Zwemmen. Tja, nou rennen ze een gas. Zeg maar daar eindjes. Doei. Zo, met die tillen. Schat. Maat. Ja, hondjes. Hondjes van Bommejan, hè? Wat zijn ze hondjes? Woef. Wat zei het skipje? Nee, knietjes uit Mina. Wat zei het skipje?
Nee. Wat zei het skipje? Nom. Nee. Skipje zei toch bè. Da. Bè. En Krientje zei mine. Nom. Mine. En wat zei het poes? Bish. Wat zei het poes? Nou. Miauw. Poes. Zullen we op een golfkarren? Ja. Ja? Zullen we daarop rieden? Rieden. Brum. Op naar de theatertuin. Nou, we gaan een bakje koffie hoor. Zullen we nou even de tekst uitprinten, Hilda? Wat hast daar? Oh, ja, ik heb in de prullenbak. Kom maar, hier is de prullenbak. Kom maar. Smiet hem er maar in. Niet waar? Hoppatee. Goed zo, meid. Netjes horen, hè? Ja, ik zal even de tekst uitprinten voor het kraamke. Dus even groente en fruit. In plaats van grocery store. Dus dat is ik even dan. A few moments later. Nou, ik ga wat teksten uitprint. En verschillende opties. Aan even knippen en zien hoe wat. Wat heet dat? Zet maar daar. Nee, hoeft me hem net. Zet maar daar dan. In de tuin. Die ben wel mooi, hè? Ik heb een mooi steen. Kom. Bakkie. Pakkie. Bak. Pakken. Bakkie. Hij is aan het werk, schat. Hij doet het net. Hij is voet. Wie gaan naar huis? Ik is te mooi maar het groentewinkeltje watsen. Kan hem de tekst even knippen? Is het sturen? Moet sturen. Sturen. Ja, dan gaan we. Tik het op. Volg dat nou goed? Ja, sturen. Sturen. Goed zo. Weet je, tik het op. Oh, ja. Nee. Ben je net vast horen? Nou, dan. Nee, nou, maar het wordt net in de veer belooien, hè? Tik het op. Bakkie. Tik het op. Even zien en uitzien. Komt er een auto aan? Je een auto? Nee. Nou, ik heb een bocht om. Nou, dit maar dus hierop. Even zien hoe dat lukken gaat. De andere kant is er ook nog. Even zien wat het mooiste is. Eerst maar eens even knippen en wat pielen. Ik vind eigenlijk dit zo wat te grut, dus die wil ik nog even litser printen. Dan pak ik die eraan zo in, maar die met iets litser. Dat is ook helemaal. Hé Wiefke, is het een veegje? Wist je een veegje? Nee, ik is toen net maar helpen, schat. Dat is net handig. Dat is net handig. Maar we net. Ja, pop. Ja, maat. Nou, het idee is er al wel. Maar het is dus nog een beetje litser. Die wil ik dan nog hier tussen doen. Fruit en groente. Wat vies ervan, Hilda? Shit, die meest toe haar. Ja, die maakt me nog geen print. Een beetje litser, is te grut. Maar voor de rest vind ik dit wel mooi. Hier nog een beetje bijknippen. Tada! Vet bliep met aanreizen. Hoi Hiel. Skop ze het stoltje om. Zo. Wat is er? Was er een beetje bij? Mag men die een beetje oorschouwen? Nee. Hoppatee. Bij blakjes. Het is mooi bouwen, hé. Zo. Auto. Nou jongens, ik ben echt heel tevreden. Ik mis inmiddels wat bakjes, maar die zal Hilda wel ergens heen slepen, denk ik. Nou, als ik de laatste rots even oprom, ja, en dan ben ik helemaal tevreden. Ja, toppie. Nou jongens, ik ga hem jullie bij mij dan in een dag met Hilda en mij. We gaan
Heb je de lampjes jongen. Ik ga wat natuur nu typt. Ildo had een mooi haar peesknutselwerk vernield. En we gaan natuurlijk het kraampje helemaal in het Fries zetten. Dus ja, ik ben blij. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw duimpje omheen. En via het net de chill te downloaden voor op je tablet als telefoon. En dan naar je chitsvlog.